Ik ben Frans Violet en ik heb de band Brassband Willebroek opgericht in 1979. Inmiddels sta ik er nog altijd voor en ja, het gaat nog altijd goed. Wat ik verwacht had, het algemeen kleurenpakket of het stuk zelf, dat we dat wel konden redelijk goed brengen. Natuurlijk, het blijft een heel moeilijk werk en dan kan het al eens gebeuren dat er bepaalde kleine dingetjes gebeuren bij verschillende mensen of zo. Dat er kleine accidentjes gebeuren, maar ik weet dan niet of dat zo zal doorwegen in de uitslag.